weer, dus ik ga je weer onderbreken. Gaat u gang. Want we gaan nu overstappen op de muziek. Op de muziek. Dus we komen weer terug naar Surinaamse bodem. Want Ja. we zijn in Nederland gestopt met Ja, het werk. maar we dan zijn komen nog niet klaar. Nee, we komen even terug naar Suriname. Hoe begon het in de muziek voor jou? Waar begon het? Hoe wist je dat je kon zingen? Geweldig. Is een mooie vraag. Hier zit mijn buurman. Ja. Ik zat op het internaat, Christoforus internaat. Ja. En we hadden gewoon een koor. Op het internaat Ja, was op er het een internaat koor. zelf. Maar ik moest ook meedoen met de hele groep. En toen moest ik een nummer zingen. Ik weet het niet meer, een kerknummer. Een vriend van me, Romeo Pierre. Je was toen tiener, neem ik aan. Ja, Nee, tienerjaren. Ja. maar een tiener op het internaat. Ja. Toen zei hij tegen mij, Frans, waarom wil je niet meedoen met het Scholieren Songfestival? Ja, nee joh. Toen zei hij, nee, dan kom je een keertje kijken. Oké, zo gezegd, zo gedaan. En toen de tijd had je de Blue Ribbon. Wat was dat? Was de groep van Stanley Latour. Want Oké. Stanley Latour was de begeleidersman. Oh, oké, Ja. oké. Begeleidingsbandes, ja. Dus toen ben ik daar geweest samen met Romeo Pierre. Maar toen zei Stan tegen mij van, oh, je gaat ook meedoen. Toen zei ik nee, hoor, toen zei Pierre, ja, hij gaat ook meedoen. Oh god, ik moest zo lachen. Wat voor lied heb je? En Ja. Ik ben een man, een soort playback, weet je. Toen heb ik gezegd, nou, ik heb dat lied The Way I Choose van Bad Company. Toen zat Stan zo naar mij te kijken. Ik zeg, nou, we kunnen het even oefenen. En daar begon het. Oké. En je weet hoe het gaat in de muziekwereld. Dan heb je een paar meiden die daar zaten. En toen begon ik te zingen. Ja. I live my life the way that I choose. Nou, ik wist niet wat ik hoorde. Na afloop, toen zei Stan tegen mij. Ik zie je morgen weer in. Toen zei ik, oh, was het niet te maken? Ik zeg, nee. Is goed. Ik geef je naam door voor bij Peace Forever. Ja, dat was Scholieren Songfestival. Dat was Scholieren Festival. Nou, ik heb dingen meegemaakt. Ik heb maar voor mij 3 keer geoefend met die mannen. Ja. En dat was het. Er waren veel, grof uitgedrukt, er waren veel dames aanwezig. Je weet hoe het gaat. Je bent jong, tiener en iedereen hangt op je. In Frans goed. Toen zei Pierre tegen mij, wat heb ik jou gezegd? Toen heb ik Pierre gezegd, maar ja, sorry. Maar ik doe het toch, want Stan heeft gezegd. En zo gezegd, zo gedaan. Tijdens Scholieren Peace Forever, toen zei Stan tegen mij, nou, alle nummers zijn al binnengekomen. Ik had nummer 13, toen zei ik, oh, 13. En iedereen weet dat nummer 13 is ongelukkig gedaan. Ja. Maar het was wel een geluk voor mij. Je hebt gewonnen. Nou, en nu komt het. Ik moest naar binnen. Er waren 3 mannen voor mij. Die waren aan het zingen. Die nog moesten zingen. En ik werd niet toegelaten. Bij de Ismee van Wilkens Sporthal, ja. Ik werd niet toegelaten. Want? Alleen Joost weet het. Want tot de dag van vandaag vraag ik me af, wat krijgen we nou? Ik zei tegen die man, ik ben zo aan de beurt. Iemand zei, nee, je gaat niet naar binnen. En wie heeft mij geholpen? Jules Fillington. Jules Fillington liep lang. Hij hoorde van, we waren aan het discussiëren met hem. Zei tegen hem. Toen zei hij, nee, maar moet zingen. Ik kan maar gewoon zeggen, maar moet zingen, maar naar nummer 13, nou naar nummer 12 dan de beurt. Maar toen de tijd, iedereen wist het van, hoe heet meneer weer? De beste conferencier van Suriname. Henk van Vliet. Henk van Vliet. Ja. En nog steeds een van de beste. Absoluut. Zonder meer. Ja. En toen heeft hij eerst nummer 12 aangekondigd en nummer 13. Dan was ik net binnen. Ik kon niet eens even pauzeren. Kiesie Serefi. Nee, Ja. ik moest gelijk op het podium. Ja. En toen begon ik te zingen. De weertjes gaat eerst laag en dan gaat het omhoog. Nou. En toen was het ook de bom. Zaal was plat. En dat was een stukje van. En daar begon eigenlijk mijn bekendheid. Oké, maar heb je gewonnen? Welke plaats eindigde je? Nou, en nu komen we daarop. Ja. En toen de tijd was het meer neens en feestjes. Ja. Dus, Oké. ik was eigenlijk op de 5e, Ja. de derde plaats. Maar iedereen had het over. Je weet hoe het gaat hier in Suriname. Ja. Maar ik ben iemand, ik zou ook niet meedoen. Dus iemand heeft me meegenomen, dus ik was gewoon tevreden. Oké, dus zo dat is was het. Scholieren Songfestival. Ja. Heb je daarna met nog meer songfestivals Ik meegedaan? heb 1 keer maar een nationale songfestival meegemaakt. oké. Met Ja. Herbert. Johan Herbert? Nee, met Johan ook, maar die andere broer. Die oudste ook.
Hij is nu Weilen volgens mij. Oh, dat ken ik Ja, niet. maar met Ja. Johan heb ik ook Ja, samen gezongen. ja, ja. Dus, en dat was de laatste. Ja. Toen ben ik begonnen bij Kaseko Master. Oké, Maar met van- meneer Spalburg. Nee, Oh, Kaseko Master, nee, Kaseko sorry. Master is, Ik dacht Kaseko Stars. Ja. meneer Nee. Philips. Philips, ja. Ja, meneer Philips, ja. Nou, dat is ook per toeval hoor. Hoe, ja, ik wil net vragen, hoe kwam je daar dan? Ja, per toeval. Mijn neef. Eigenlijk nee. Ja, Johan Miller. Mhm. Zijn broer is getrouwd met mijn nicht. Oké. Dus hij was toevallig aanwezig. Ik was voor de deur, toen zei hij tegen mij: we hebben een korma nodig. Voor de deur bij... Nee, bij mij thuis. Oh, oké. Ja, want daar bleef die broer in. Ja. Toen zei hij van, we hebben een korma nodig, man. Kaseko Master. Kon ook even iets op Toen heb ik gekomen. Ja, ik heb geen zin in. Zo was het. Dit geweest. En toen was je nog steeds tiener? Praten we nog steeds over je Ja, dan tienerjaren? had ik, dat was ik, ja, 20. Oh, oké. 21. Ja, ja, ja. Hij zei tegen me, ik kom echt wel, we hebben iemand nodig. Toen heb ik gezegd, waar speel je? Hier bij Rangoon. Ik zeg, oh nee, maar vlakbij. En zo gezegd, zo gegaan. Dus het werd gerepeteerd op Rango? Nee, ze had een verjaardagfeestje. Oh, direct. Dus niet eens Ja, repetitie. niet eens Gewoon repetitie. direct. Gewoon direct, maar direct. kende je de nummers dan? Nee. Oké. En het mooiste van is toen, hoe heet het weer, Imro Lewagnon. Imro Lewagnon zei tegen mij van, Frans, hier heb je een microfoon. Ik dacht, ik ben zenuwachtig. Maar daarna zat je ook nog een andere jongen die ook koor moest houden. Oké. Want ik was niet het enige. Ja, ja, ja. Er waren nog 3 of 4 mensen geweest. Kreeg ik achteraf te horen van Johan Miller-Weilen. En dan was nog een andere jongen. Die man moest scoren. Ik zat zo gewoon op mijn brommer. En toen wenkte Mighty Philips mij. En wij de Johan Miller, ik kom. Toen zei Emro Lewagnon tegen mij van, dit is een nummer, hou zo'n hoogte. Nou, dat was het. Oké. En ik zong, ik zat op de tweede. Je hebt 1, je hebt toen 1, toen 2, ik zat op de tweede. Ja. En toen was het gelijk raar. En toen ben je nooit meer weggegaan uit nee, toen, Kaseko toen Master. heeft Emro Lewagnon tegen Mighty Philips gezegd, Frans is goed, Oké. we gaan Frans houden. Oké, en welke nummers heb je gezongen in Kaseko Master? Nou, ik had nog geen nummers, dus ik moest alleen maar koor houden. Koor houden, ja. Mighty Philips tegen mij Weilen. Ik kom met een paar nummers. Toen heb ik gezegd, oké, ik heb wel een nummer, Loco van je mooi. Maar dan kun je het... Hoe gaat die weer? Ja. Nee, Loco juist. van je Ze begonnen mooi, gewoon instrumentaal te spelen. Ja. En toen zei Mighty Philips tegen mij, je kan gewoon een paar woorden zoeken. Kan je even wat... Toen heb ik gezegd, ik heb sommige dingen in mijn hoofd, ik wil het wel even proberen. Oh. Zo is het gegaan. Toen begon ik bepaalde dingen te zingen. Nou, Dus dat was je eerste nummer dat was in mijn eerste nummer. Kaseko Master. En dat was ook gelijk plaatnummer 2 van het jaar. Oh, oké. Na- Welk jaar was dat dan? Na Kolibri. En dat was in de jaren... Dat was ook in 80. Voordat Oké. ik naar Nederland Ja, vertrok. ja. Was 79 naar Ja. 80 toe. Ja. En Dus dat- Kolibri was plaat van het jaar? Ja. En Loco van je Loco mooi was nummer nummer twee. 2. Ja. Oké, ja. Nummer 2. Dus eigenlijk Ja. gewoon berg. Alleen maar klimmen. Wat voor een man was Mighty Philips? Hij was zakelijk. Zonder meer, dat heb ik van hem geleerd. Hij was zonder meer perfect. Kennis in de muziek heel goed. Oké. Een van de beste muzikanten die ik ermee ooit heb gespeeld. Ja. De zakelijkheid van die man is van, je moet altijd op tijd komen. Oké. Als je laat komt, dan staat ruzie. En natuurlijk had die man gelijk, want ik neem aan van, je neemt die mensen hun geld. Ja. Je moet op tijd beginnen, ja. En dat is iets wat ik bij hem heb geleerd. Oké. Zonder meer, tot de dag van vandaag past het goed. Trouwens, je weet in Europa, als je zegt 1 uur, moet het 1 uur zijn. Ja. Daarnaast, Mighty Philips is altijd, je moet altijd eerlijk tegenover mij geweest. Altijd. Hij zei tegen mij, Frans, als het iets is, kom naar me toe. En die man die heeft mij altijd betaald. Oké. Van alle groepen waar ik heb gespeeld hoor. Ik heb altijd mijn geld gekregen. Ja.
Maar, en over de Kaseko, wat leerde hij over de Kaseko? Welke kennis deelde hij? Dat is wel mooi. Want naast de Kaseko had je ook Kauna Bennett van Geen Zoekers en Hoe. Was een groep daarbij aan hoe mij god van Monty. Ik weet niet of ik... Van Pamonti. Ja, hoe heet die groep weer? Monti Crioro? Nee. Oh. Was een zeer bekende Kauna Bennett van Suriname. In zo'n Colibri. Was meer van Evran Zegen. Ja, Evran Zegen komt erin. Maar ja, naam is mij ontgaan. Ik zou het even zoeken op... Ja, naam is mij ontgaan. En dat stuk, want Mighty Philips had gewoon een systeem. Ik weet soms, je bent zo geboren, daar doe je niets aan. Ja. Mighty Philips hoefde alleen maar een nummer te horen. En dan, hij zet het gewoon op zijn manier. En dat vond ik iets geweldigs in hem. Want je gaat vanuit van, nou, we spelen net als die andere mannen. Maar nee hoor, Mighty Philips had een heel ander systeem om datzelfde lied om te zetten. En zo is het ook gegaan met Colibri. Want Tropical zong Colibri. En wij, en Kaseko Master ook. Mighty Philips is meer vanuit gegaan van, nou, we moeten snel de studio ingaan. En dat studio was van Hartog. Oh ja, oké. Ja. En we zijn, volgens mij, we waren bij Hartog. Gelijk opgenomen, dus Colibri. Sorry, heb je de naam gevonden? Nee? Oh, oké. En andersom. Ja. En van die twee nummers waren nummer 1. Die van Kaseko Master en die van Tropical. En die van Tropical zong mijn beste vriend. Was het Orchestra Tropical? Ja. Ja? Blokland. Ja. Ewald Blokland zong het. Oh, oké. En al die twee nummers zijn waren nummer 1 geworden. De nummer 1 geworden. Ja.